Hoi, leuk dat je kijkt naar een nieuwe aflevering van Fotogeniek. En vandaag ga ik werken met kidsmodel Jules in de Majes. Nou Jules, we gaan even kijken naar alle kleding die je hebt meegenomen. Mag ik deze even voor je houden? Een paar broeken bij je. Zo. Oh, dit is super leuk. Ik kan er eventueel nog een hoed bij zetten. Zo. Die schoenen en eventueel nog een gimpje. Heel erg gaaf. Gaan we doen. Nou, Jules gaat de make-up in. En dan ga ik nog heel even verder met de kleding. En dan gaan we naar de locatie. We gaan een klein beetje wat make-up aanbrengen, zodat ze ook de wallen wat minder krijgen en dat het iets meer allemaal uitkomt. Maar voor de rest heeft ze eigenlijk niet veel nodig. Zo, dat was het. Ja. Oh, dit hier is wel een mooi stukje veld. Laten we daar naartoe gaan. Oké, we gaan hier naar binnen. Mag jij hier in het open gat staan, ga ik aan deze kant. Oh. Lukt het? Ja. Mag je met je linkerhand deze stronk hier vasthouden. Ja. Ja. Mag je nog heel serieus kijken. Mag je met die andere hand deze vastpakken. Mag je eigenlijk een beetje zo leunen, zo'n beetje zo naar voren komen. Ja, heel mooi. Heel mooi. Jullie, kom weer, ik heb even een andere lens gepakt. Dan gaan we voor een close-upje. En ik ga ietsje meer tussen de mais in staan. Ogen ermee. Mag je ietsje serieuzer kijken? Boah, is mooi. Heel mooi. Je mag even daar gaan staan, dan gaan we nog een foto maken. Dan heb je nou hier echt het hele veld. Mag je die kant op? Geef ik je zo verder instructies. Een heel klein beetje naar achter. Yes. Yes, mag je de handen weer in de broek zakken. Ja, en dan mag je een beetje schuin staan. En dan ook met de benen een beetje zo nonchalant. Zo. Ja, dit is mooi. Nou, we gaan even de hoed afdoen. En dit staan heel eventjes de haren bossen. Waarschijnlijk zijn ze super statisch. Oké, daar gaan we weer. Mag je ook een beetje aan die kant draaien. Yes. Oh ja, heel mooi. Meteen met de... Kijk een beetje omhoog. Ja, heel mooi zo. Dan gaan we nu lopen. Dan mag je naar achteren en dan kom je gewoon helemaal afgelopen. Vijf. Kom, nieuw kledingsetje. Zo, we hebben even een andere outfit aangedaan. Dan heeft heel even de make-up een beetje bijgewerkt en we gaan nu helemaal het veld in. Het leuke is, Jules wordt onze reisleidster. Zij gaan een plekje kiezen, maar een plekje waar we allemaal naartoe kunnen. En dan gaan we daar nog een paar foto's maken. Ja? Nou, let's go. Sanne, kom je mee? Nou Jules, rechts links. Wat wordt hem? Reis. Reis? Ja. Nou, wij gaan jou volgen. Met bloemen. Kijk daar, bloemetjes ertussen. Vlinder. Oh ja, dat is wel mooi. Groene haren. Yes. Heel mooi Jules. Heel mooi.
Oké, we gaan verder het veld in. Jij mag bepalen. Oh. Ja, ik ben er. Ja, ik leef nog. Ik ga naar veel naar achter. Oh. Oh. Mag je met je handen een beetje zo leunen zo? Aan de palen? Ja. Ja, perfect. Mag je andere arm loslaten en onder je is. Mag je nu naar mij kijken. Heel mooi. Mag je nu naar mij met je ogen? Ja, heel vet. Oh, dit is mooi zo. Heel mooi. We checken of alles goed zit. Oh, dit is mooi. Mag je kin iets zakken? Ja, mooi. Kin een klein beetje omhoog. Hoppa. Top. Oeh, een spin. Oké, we moeten die kant op. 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 Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh, oh, oh. Oké. Oh. Dat was zo groot. Zo, Jules is weer helemaal geswitcht. Jules, draai eens om. Tada. Nieuwe outfit. We gaan nou weer met maïs. En we gaan nu eigenlijk voor de maïs het poses doen. Dus zitten, staan. Eigenlijk echt van alles, hè? Pakken we hem hier. Ja, hier. Ja, mag je gaan staan? Ja. Ja, ja, perfect zo. Zo is echt goed. Je ziet dat ik niet zo heel mooi. Dan gaan we nu nog een andere pose doen, daarin ga je zitten. Dus je mag zelf bepalen of je op je hurken gaat of dat je iets meer met je been naar voren gaat. Gewoon een hele toffe, stoere, soort van danspose of zo. En die wil ik eigenlijk hier zo midden in het pad hebben, als dat gaat. Ja. Kijk lekker hoor. Mag je één voet naar voren steken? Kun je een klein beetje omhoog? Jules, de laatste foto's nog even snel kijken op de camera voor we terug gaan naar de studio. Ja, mooi. Top hè? Zo Jules, uit de maïs terug in de studio. Wat vond je het allerleukste vandaag? Om in de maïs te rennen. En wat vond je het minst leuke? De spin. Ja, dan zijn we allemaal eruit gerend hè? Ja. Hallootjes! Daar zijn we weer. Met de nabeschouwing. Ja, ik vond het een ontzettend gave shoot om te doen. Maar dat konden jullie ook wel heel erg zien. En we beginnen gewoon met de allereerste set in de maïs. Deze 3 foto's heb ik eruit gekozen. Ik ga jullie even kort een toelichting geven. Deze foto vond ik wel heel erg gaaf, omdat het door de maïs heen was. En hier kijkt hij ook echt gewoon heel erg goed aan. Dan gaan we verder naar deze foto. Ja, het zou zo een reclamefotootje kunnen zijn. En bij deze vind ik het ontzettend gaaf dat ze zo wegkijkt. En op die reden heb ik deze 3 foto's gekozen. Nou, daarna gingen we nog even voor de maïs poseren. Dit is echt één van mijn favoriete foto's die we überhaupt hebben gemaakt. Heel erg wat je hier ziet, die maïs op de achtergrond, dat vind ik echt fantastisch. Ik hou daar echt van. Haar gezichtsuitdrukking is zo puur. En voor de mensen die weten, ja, ik hou echt van puurheid in een foto, maar dan wel ontzettend harde contrasten. Dit is eigenlijk echt hoe ik de foto's het liefste zal zien. Dus die leggen we even apart. Dan gaan we verder naar het tweede gedeelte waar we de hoed deden aflaten. Hier komt ze afgelopen. Dan heb ik deze gekozen en deze. Ook weer 2 hele andere foto's.
Ik heb deze gekozen omdat ik het heel gaaf vind hoe ze zo aankomt lopen. Nog net even wegkijkt. Dit kan ook echt zo'n reclamefoto zijn. Ja, en dit is ook weer een van mijn favorieten. Net met die wind in het haar en het hele rustige wat je in haar gezicht ziet. Nog even met die muis op de achtergrond. En dat gewoon te bedenken dat Jules pas 10 jaar is. Die heb ik wel al iets eerder ook een keer met haar gefotografeerd. Maar goed, ze doet het echt niet elke dag. Ze doet het echt maar heel af en toe. En het is gewoon echt ontzettend knap om dan zo te kunnen poseren. Überhaupt. En dan ook nog eens op die leeftijd. Nou, daarna gingen we echt de mailles in. Dit was ontzettend leuk. En ja, we hebben allemaal gezien hoe ik geschrokken ben van die spin. Echt waar, dat was echt een hele grote. Maar ondanks die spin hebben we toch vette foto's gemaakt. Dit zijn mijn favorieten. Allebei net even een tikje anders. Komt ook door de zon. Want ja, de zon die draait natuurlijk de hele tijd. En daardoor krijg je steeds net even andere effecten. Bij deze vind ik het heel erg leuk dat Sanne met het idee kwam voor die bloem. En bij deze vind ik ook gewoon het hele lichtinval ontzettend mooi. Het hele moeilijke eraan was het fotograferen met het zonlicht. Ik weet niet of je het heel goed kan zien, maar je ziet ook echt wel het verschil tussen zon en schaduw. Dat was best wel lastig, want je zit echt wel in een plek waar ontzettend veel schaduw en zon elkaar echt kruist. En ook nog met de manier hoe ik fotografeer met die keiharde contrasten, is dat echt wel even een moeilijkheidsgraadje geweest. We gaan door naar de allerlaatste shots die we hebben gemaakt. Weer natuurlijk bij de maïs, want daar ging het ook om. En wat ik hier zo leuk vind, is dat je eigenlijk echt ziet ja, hoe klein Jules eigenlijk is. Maar ik vind het ook hele gaaf foto's. Dit kan ook echt zo een foto zijn voor een campagne. Echt super gaaf. Ook hier waar ze zo die houding aanneemt. En nog om het af te leren, een portret. En wat ik het leukste vind aan al die portretten, natuurlijk heel veel door de maïs heen gefotografeerd. Maar iedere foto is zo anders. Ook alle blaadjes zijn al steeds van een andere soort van hoek. Ook al hebben we hem toch steeds van voren genomen, vind ik dat het leuk aan diversiteit. Ik heb een top 3 gemaakt, die ik heel graag aan jullie wil laten zien. Eigenlijk vond ik ze allemaal wel heel erg mooi. Mijn top 3 staan allemaal op 1, dus eigenlijk mijn top 1 bestaat uit 3 foto's. Dat is deze, verrassend. Deze, ook heel verrassend. En voor de afwisseling een foto waar ze niet in beeld kijkt en wat groter op staat. Nou, dit was hem dan, de aflevering. Ik wil je bedanken voor het kijken. Ik vond het echt heel leuk om deze aflevering te maken. En ik zou zeggen, joejoe, tot de volgende keer. Ciao.